Sportclub Heerenveen had sneuntejoen net bepaald reclame maken voor het nieuwe seizoen. Een verslag van Roelof de Vries. In de laatste oefenwedstrijd vaart de competitiestart van volgende week vreet in de Graafschap. Vlees Heerenveen nou met 1-0 van Real Mallorca. De eerste helft wie Mallorca een beetje beter, al kwam dat benamelijk terug wat kansjes die ze kregen, waarvan deze de ringen is. Heerenveen dat maar liefst 6 spelers mist terug blessures. Shot dan in de eerste helft ik nog Luciano Slagveer maar een blessure voortvallen. Tarikada vervangt hem en het liep het achteraan, maar Slagveer wel wat dat te vallen. Heerenveen creëert haast niet of het maar is actie wijzen van de linksboeten Younes Namli. Aardige actie, maar het Scott mist de goal. Hij speelde trouwens omdat Sam Larsson net heel fit wie en wat ziek wie. Begint waar de helft dan deze domme training van Younes Namli. In het eigen sectie metergebied en dus een logische penalty. De strafschop van Mallorca en die wordt vrij insketten door Adolfo Enriquez. En zij komt de nummer 16 van de Spaanse Segunda División, oftewel het tweede niveau op een 1-0 vastsprong. Na een orenspelier loopt Kenneth Otiek bij in de speler naar de groen. En daar krijgt hij zijn tweede gele kaart en dus reed voor. De wedstrijd wie al net geweldig en wordt er samen net beter op. Het wordt een fysieke wedstrijd benam, maar blijft 9 gele kaarten. Mallorca creëert nauwelijks nog wat, of het met deze mogelijkheid wijzen. De enige keer dat Heerenveen nog een beetje in de buurt komt van de goal is met deze vrije trap van afstand toch de nieuwe middenvelder Branco van den Bomen. Misschien wel de vervanger van Marten de Roon. Nee, Heerenveen speelt net goed, verliest maar 1-0, liet net geweldig voetbal zien. Maar ja, al hoe dat mag niet te zeggen, zou aan het begin van het nieuwe seizoen. Of het echt slecht was, weet ik niet, maar het was niet wat wij in ons hoofd hadden. Ik weet dat de beleving als speler in het veld vaak anders is, omdat je anders kijkt. Het was om als supporter of als toeschouwer niet echt leuk om naar te kijken. Kun je dat voorstellen? Ja, dat sowieso. Helemaal na de rode kaart. Verwacht ik geen blije gezicht op de tribune, moet ik eerlijk zeggen. Ja, het is, wij moeten nog verder terug, waardoor het eigenlijk niet om aan te zien is.